Suus en Zwie die vaatsen, in elke zich verplaatsen. En spel brengt in de optocht van klank en kleur. Uchter ze geven een vanjetje, vastelovend in ons stedje. Ja, zo brengen ons die vaatsen de fine fleur. Ja, zo brengen ons die vaatsen de fine fleur. Hallo allemaal, ik ben Leon, Marion, Sandra. Mark, en wij brengen voor het nummer Uigtor die vaatsen. Uigtor geschreven op het motto van dit jaar en die vaatsen waar Venlo zo greuzer is, eerder een optocht. een nummer is geschreven door G. van Beek en Wim Roefen, twee toppers uit de Vasseloven, uit de Venlose Vasseloven, die hun sporen dik en dubbel al verdeeld hebben. En ja, die vaatsen, we kennen ze niet. Ieder jaar weer in de prachtige Venlose optocht. Ze zien niet te missen. Daar wacht ik toch altijd op. Wat hebben ze weer bedacht? Wat hebben ze weer uit een eek gedraaid? En vooral die fine fleur. Prachtig. en de klank en kleur brengen de vaatsen natuurlijk ook erg in de optocht. Nogmaals, wij zien Uigtor die vaatsen, nummer 3 in de liedjesavond en we hopen dat je op ons steunt. Mensen, stemmen allemaal! Hey!